kijkers, welkom bij een nieuwe video van mijn thuis. Het kan misschien zo zijn dat het een beetje werkt. Ik hoop het helaas niet. Vandaag de video natuurlijk. Het is voor China, want ik wil dit met mijn vrienden. En ja, dan gaan we eigenlijk nu verder. Sorry, dat was een mis. Als jullie het niet wisten. In deze maatschappij weet ik er ook niets. Even niet. Maar wij gaan dus even. En daar zien we alvast een zonnetje. En die moeten we eigenlijk niet gaan aanraken. Dus weet je wat we nu gaan doen? Oh, kijk, hier hebben we al een mes. Neem een pan. Brood. Altijd fijn om brood te hebben. Lekker vast. Oh, en daar komt de zombie aan. Ik sta voor zijn mond. En dan jankt hij ook wel. En dit is chocolate bar. Die pakken we op en zo. Ja, die pakken we op. Die pakken we nog en zo. Die pakken we nog en zo. Het kan dat jullie me een beetje zacht horen, omdat ik ook zacht ben. Ik ben een wild. Weg zombie. Normaal zijn ze echt super sterk en ik sla ze één keer met een mes. Met dit mes. En ze zijn aan hij is nu. Kijk dan. Yes, we hebben outfitjes. En een hoed hebben we. Kijk onze shine hoed. En we hebben hier een zaklamp. En kogeltjes. Neem ik altijd voor me mee. Toen dacht ik, dan ook hier in dit huis. Deze neem ik niet mee, omdat die wat slecht is volgens mij. Ik weet niet of dat zo werkt, maar deze maakt nog van deze kom mee. Rope. Kan we deze tv aanzetten? Nee. Rope, dat is gewoon mee. En hier hebben we een rugzakje. Ook gewoon mee. Vast die niet over kan. Ik heb glue. Nu waar dat voor nodig is. Oh nee, ik heb mijn been gebroken. Kan mijn been weer heel zijn? Moet ik zeker even een medic kit vinden. Oh, kijk, zulk irritant is het dan ook weer. Ik kan niet springen. En er komt ook gelijk een af. Ik kan voor mij nog wel over het laten slaan. Niks. Echt ook niks. Ja, dit. Ik heb tape. Ik weet niet wat dat nodig is. Ik vind hem niet vast in deze mond en niet. Dus me gaat ondervragen. Zo, het ligt hier. Het zaklampje heb ik al. Dan kan weer dat even Messi doen. Messi, voetballer. Ja, niet grappig. Oké, jongens, wat vinden jullie van voetbal? Ik vind er eigenlijk niks aan. Niks aan. Ik word daar een beetje boos van. Ik heb voetbal gezeten omdat ik het eerst echt leuk vond. Maar nu denk ik echt gewoon van, dat is ook leuk. Ik zou het misschien een keer willen doen, maar het is niet mijn lievelingssport. Dat is het dan ook weer niet. En we gaan nu even lopen. Want hiernaast is ook nog een huisje. En daarachter zag ook. Hier kunnen we misschien nog wel een spelletje voeren. Kijk, en ik zei namen. Ik weet het goed. Ik hou liever even een mesje. En hoeveel rugzak heb ik? 77.
Pak die maar op. En gooi hem weg. En pak de blauwe. Blauw is ook een mooie kleur, vind ik. Wasmachines. En hier hebben we een inpakknuppeltje. Verrekijker. Verrekijker. Goed. Ik heb volgens mij nog nooit in het spel ooit een verrekijker gehad. En dan moet ik eerst die. Deze vind ik ook wel eens vasthouden hoor. Hoe moet die? Nee. Ik ben hem vast. Ja. Wat de hel? Haha. Dit is zo cool. Deze moet ik hebben. Deze moet ik gewoon hebben. Heb ik hem aan? Ik heb hem aan. Yes. Ik heb hem gewoon aan. Pak ook weer even mijn mesje erbij. Chocolate bar pak ik op. Deze wortel pak ik op. En tape. Ik weet echt niks wat ik ermee kan. Als jullie nou een expert zijn in turns, zeg maar dan even wat je met glue kan en tape. Hier echt meer. Hier, meer tape. En een beetje zacht van onze tape. Want anders kan ik het echt geen goed gebruiken. Friendo. Pak hem maar gewoon op. Ik zou 1 tapeje meenemen. Omdat het best wel mooi is. En nog verder bezig. Nog lang. Nou, even naar beneden. We hebben nu dit huis gehad, we hebben dat huis en dat huis. En dit. We hebben er nu 4 gehad. We gaan nog even meer huisjes looten. Oh ja, hierachter staan er ook nog meer, maar dan mag je. Kom dan. Kom dan. Mag je niet. Mag je nu al niet. Zaklampje had hij bij zich. Kan maar even gooien. Zaklampje. Heb ik al een. Wat ben ik nu aan het slaan? Oh, nog steeds met mijn mes. Wat kan het? Ik ben het wel. En jongens, als jullie dit nou een leuk vinden. Ik hoorde wat. Ik hoorde wat. Ja. Pak vet. Bakvet met chroma bakvet met kaas. Chroma bakvet ijs. Nu ook met kaas. Kaas vind ik gewoon niet zo lekker. Je legt echt geen hele shit. Ik bloed. Nee, ik bloed. Shit. Mijn leven gaat voorbij, langzaam en eeuwig. Mijn leven gaat voorbij, langzaam en eeuwig. Mijn leven is nu niet.